Waarom mensen, ik ben Zoontje van Gebroeders Wolf en we staan vandaag op de Afro Nation Barbecue. Ik zie een paar bekende gezichten, veel gezellige mensen, dus ik ga een paar mensen interviewen vandaag. Let's go! Hi mensen, ik sta hier met Miggy, een van de mannen achter Afro Nation. Miggy, ik heb een vraag voor jou, ja? Vind jij dat we in 2022 vrouwen op mannen mogen afstappen of moeten afstappen? Sowieso, 100%. Maar het gebeurt niet veel of heel vaak. Waarom denk je? Omdat ze bang zijn. Wat zei je? Ze zijn bang voor de echte mannen. Ze zijn bang? Waarvoor? Voor de echte mannen. Voor de echte mannen. Voor Miggy bijvoorbeeld. Oké. Luister naar mijn volgende vraag, ja? Je hebt een vriendin. En Ik heb geen vriendin. luister naar mijn volgende vraag. Je hebt een vriendin. Ja? Miggy is single, dames. Ja? Stel je voor, je hebt een vriendin. Ja? En ze krijgt intieme berichten van een man of van een guy. Vind jij dat ze je het moet vertellen? Ja? Waarom? Gewoon, dat is gewoon die vertrouwen toch? Die we naar elkaar hebben. Want als ik het krijg van een meid en hij zal niks vertellen, dan gaat zien of zo. Ja, maar zo zijn vrouwen. Maar vind jij als een man zijnde dat zij het moet vertellen? Eigenlijk wel, man. Waarom? Gewoon wat, ja, ik weet niet, man. Oké, Nosbang, ze vertelt jou van, ai, Rudy heeft me een pikante foto gestuurd. Pa, Rudy gaat dit een keer, hoor. Maak maar een foto, hij gaat niet dit doen. Als hij het zal sturen, ja, dan... Ik denk niet dat het groter is, maar... Oké, wat vind jij ervan? Een man en een vrouw die woont samen, moeten ze de kosten verdelen of de man moet betalen? 50-50? Ik zeg eerlijk, het liefst zal ik betalen. Maar ja, ik weet niet. Ik ben gewoon een man. Maar ja, soms word je niet uitbetaald door je werkgever. Als je bij Noah werkt of zo. No comment. Ik weet niet, man. Dat is een moeilijke. Maar hoe voel jij je erbij? Zou jij alles gewoon betalen? Gewoon 7 barkie huur, 50 euro aan internet, 90 barkie euro aan Evides. Ik werk bij KB en ik krijg korting. Nee, ik weet niet, man. Ik zeg eerlijk, het is wel een situatie waar ik nog niet in ben geweest, dus ik weet niet hoe ik moet antwoorden erop, man. Dus nu betaal je sowieso alles? Dan zou je die verschil niet eens voelen. Ik begrijp je, ik hoor je. Ai, thanks. Ik sta nu naast een van de volgende mensen achter Afro Nation. Wilker, Vakka. Rustig, man, rustig. Hey. Met mij ook goed, man, met mij goed. Ik heb een vraag voor je, hè? Ja, toch? De eerste vraag. Vind jij dat dames op mannen moeten afstappen 2022? Het kan. Niet het kan. Niet, vind jij dat dames dat moeten doen? Ja, als ze er behoefte aan hebben. Als ze wat van een man willen, ja, tuurlijk. Broer, dames hebben altijd behoefte, maar ze doen het niet. Ja. Ik ken het, maar die zijn stif. 2022 zijn we los. Kijk om je heen. Oké, volgende vraag, ja? Ja, toch? Jouw vriendin krijgt intieme berichten van een guy. Van Rudy bijvoorbeeld. Ja? Vind jij dat ze het je om te vertellen? Ja. Waarom? Ze krijgt een bericht van Rudy. Oké, skip. Het is een random guy. Dan niet. Maar als het een mattie of een brada is... Ja, tuurlijk, dan moeten ze me coachen. Maar je zei net, Rudy moet jou vertellen eigenlijk. Ja, ook. Dus Rudy moet eerst die foto sturen en dan jou vertellen. Nee. Ligt eraan wat voor bericht. Wat voor foto bedoel je? Het is een pikante foto. Ja, nee, ben je gek. Als ze mij niet zegt, maak ik haar dood. Je maakt haar dood. Ja, Rudy komt daarna. Ladies first. Broer. Zij is de slachtoffer, is haar fout. Oké. Vraag de foto van Rudy, anders doet hij het niet. Daar heb je een punt. Dus zoek dit op. Mijn derde vraag. Ja? Je woont samen met je meid. Ja. Vind je dat jullie de kosten moeten verdelen of betaal jij alles? Ik zeg je eerlijk, verdelen. Tenzij ik veel meer verdien. Ik ben Oké. een student, dat weet je toch? Oké, maar je verdeelt het 50-50, 60-40, 80-20. Ik kan wel voor 60-40 gaan. Ik moet meer... Jij 60? Ik hou hem. Is eerlijk. Je moet ook kunnen leven.
Maar luister dan, die vrouwen willen gelijk behandeld worden, dus waarom niet 50-50? Omdat ik toch weet dat het daarna mijn geest gaat lullen. Dus beter zo. Jij moet altijd zorgen dat jij net iets meer doet als man zijn. Anders ga je het Om die gezeur te voorkomen, hè? gaat het horen. Ik hoor je. Ik hoor je. Je vrouw gaat zeggen, je bent geen man. Ik hoor je. Oké, mensen, ik sta hier met Abigail. Abigail. Oké, ik ga je 3 vragen stellen, ja? De eerste vraag is, vind jij dat vrouwen anno 2022 meer op mannen moeten afstappen? Ja, Mogen afstappen? het mag. Zeker. Maar waarom gebeurt het niet, denk je? Omdat vrouwen willen dat mannen op ons afstappen. Oké, maar waarom is dat zo? Omdat het zo hoort. Want jullie willen gelijk behandeld worden. Dat ook. Dus waarom stappen jullie dan niet op mannen af? Omdat het hoort gewoon niet zo. Het was al sinds vroeger zo dat mannen jagen op vrouwen, snap je? Ja, maar het was vroeger ook zo dat mannen meer verdienden. Ja. Dingen veranderen. Ja, klopt. Ja, vrouwen mogen inderdaad ook gewoon afstappen op mannen. Ja. Maar het is leuker wanneer een man gewoon op jou afstapt. Doe jij dat? Dan moet hij echt. Ja, als ik gewoon echt denk van ik wil jou, ja tuurlijk, dan durf ik dat wel. Ja. Heb je al iemand gezien hier zo? Ik heb wel een paar. Een paar, wauw. Maar afstappen, nee man. Nog niet eentje die je denkt van, op die ga ik afstappen. Nee, inderdaad. Nee. Oké, mijn volgende vraag. Stel je voor, je vriend krijgt een pikante foto van een dame. Ja. Ja? Vind je dat hij het je moet vertellen? Ja. Waarom? Want het is een pikante foto. En ik vind sowieso dat een vriend moet gewoon alles met mij delen. Ja, maar op het moment dat hij het met jou deelt, ga je sowieso zo hoofd moe maken. Het ligt eraan, kent hij die dame, ja of nee? Het kan ook gewoon random zijn. Het is een random chick. En wel ja, is raar, verwijder haar en klaar, snap je? Ik ga niet boos. Oké, het is één van jouw vriendinnen. Ja, dan heb ik een issue met die vriendin. Niet met je mattie. Ook eigenlijk niet, maar het ligt er ook aan waarom stuurt mijn vriendin hem een foto. Dus is er wat gebeurd? Denk je niet dat op het moment dat dat gebeurt, dat er een aanleiding is? Ja, sowieso wel. Dus uiteindelijk ben je dan boos op je vriendin? Ja. Onnodig. En op mijn matties. Ook Allebei. mijn vriendin, want mijn mattie moet mij loyaliteit bieden, maar mijn vriendin ook. Snap je? Het is niet een random chick. Oké, mijn derde vraag voor jou is, vind jij dat in 2022 de huur of alle kosten in een huis verdeeld moeten worden als je samen woont? Man en vrouw? Of man en man, vrouw en vrouw, tegenwoordig is dat gewoon... Ik vind dat stelletjes dat zelf moeten bepalen. Je weet natuurlijk niet hoe de dynamiek is in een relatie. Snap je? Wie er meer of minder verdient. Snap je? Stel je voor, ze verdienen allebei goed. Dan moet eigenlijk 50-50. Maar ik vind van, als een man gewoon echt een man is en hoffelijk is, moet hij gewoon meer betalen. Dus 60-40, Een man, ja, bijvoorbeeld. puur omdat hij een man is. Ja. Oké, Man is de provider. Snap je? volgens? Volgens mij. En volgens gewoon, het hoort gewoon zo. Snap je? Oké. En wat als je man minder dan jou verdient? Ja, dan gaan we gewoon kijken hoe we dat gaan regelen. Ga je überhaupt met hem dan? Het ligt eraan. Ik zeg je eerlijk, als ik gewoon echt van hem hou, dan sowieso. Maar ik vind het wel gewoon belangrijk dat een man op mijn niveau is, snap je? We kunnen sowieso samen bouwen, maar ik wil ook zien dat je met me meebouwt. Oké, nee, duidelijk, ik begrijp je. Dankjewel, ja. Graag gedaan. Ik zit nu gehurkt naast Miguela. Miguela? Oké, Miguela, ik heb 3 vragen voor jou. De eerste is, vind jij dat vrouwen op mannen mogen afstappen nu in 2022? Sowieso, mochten ze in 2018 ook al hoor. Maar doe je dat ook? Ik stap sowieso af op mannen. Op welk moment denk jij of vind jij van, oké, nu ga ik op die boy afstappen, of man? Ik kijk wel of er een beetje oogcontact is geweest. En ik probeer eerst een beetje contact te leggen. En dan stap ik er gewoon op af. Maar Uiterlijk moet ook daar zijn? je kan alleen uiterlijk zien op dat moment, toch? Ja, maar oké, ja, klopt. En tweede vraag. Stel je voor, je vriend krijgt een intieme bericht. Een pikante bericht, een pikante foto of iets. Vind je dat hij het je moet vertellen? Ja. Waarom? Maar
Kijk, ik vind dat hij zich zo erg op zijn gemak moet voelen bij mij dat hij dat uit zichzelf al zou willen doen en met mij zou willen delen. Zodat we het gewoon er samen om kunnen lachen, bij wijze van spreken. Maar wil je dat wel weten? Sowieso. Anders zou hij iets achterhouden voor me. Dus je vriendin of een random chick stuurt een foto of iets en jij wilt het weten? Naar mijn vriend. Een random chick stuurt een foto naar mijn vriend. Ja. Dan wil jij het weten? Ja. Jij wilt gewoon huilen? Ik kan niet zo snel. Nee? Nee. Ook niet als een... Ik denk als je relatie goed zit, dan kan jouw partner dat soort dingen met jou delen. Zonder dat je moet huilen. Oké, en wat als hij het niet doet en je komt erachter? Dan gaat het er denk ik om wat voor reactie hij terug heeft gegeven. Als het een losse foto was, hij heeft het geopend, verder niks mee gedaan. Allah. Maar als hij eens gaat praten of reageren of opslaan, dan... Maar denk je niet dat op het moment dat iemand een foto stuurt of een bericht, dat er een aanleiding is geweest? Tegenwoordig niet hoor. Ik weet niet hoe dat bij mannen is hoor, maar je moest eens weten hoe vaak vrouwen ongevraagd dickpics krijgen hè. Ik heb nog nooit ongevraagd een foto of een bericht gekregen. Ja, ik weet niet hoe dat werkt bij mannen, dat zeg ik. Maar vrouwen krijgen vaak genoeg ongevraagd foto's. Dus Jij ook? ik heb het meegemaakt, ja. Zit je in een relatie? Nee. Jammer, anders had ik je niet op cam gepakt bij je vriend misschien. Nee, ik zit echt niet. Ik ging nog een keer nadenken, maar nee, echt niet. Echt. Je moest nadenken of je in een relatie zit? Misschien was ik iemand vergeten. Maar nee, ik zit echt niet in een relatie. Zit ze in een relatie? Wauw. Oké, maar derde vraag. Ja? Je woont samen met je vriend. Vind je dat jullie de kosten moeten verdelen? 50-50? Hebben we hetzelfde salaris? Jullie verdienen min of meer hetzelfde. Ik vind dat je de rekeningen en de vaste lasten kan verdelen naar ratio. Dus dat betekent, als hij een derde meer verdient, gaat hij ook een derde meer betalen. Maar ik vind wel dat het eerlijk verdeeld moet worden. Oké, en stel je voor, jij verdient meer dan hem. Dan ga ik ook ietsje meer betalen aan de vaste lasten. Ben je gewoon zo vrijgeven van, oké baby, ik betaal wat meer. Tuurlijk. Dat is mooi, dat is mooi. Nou, dat waren de vragen. Vond je ze moeilijk? Nee. Wou je iets kwijt? Over een van de vragen? Nee, ook niet. Nee. Moet je... Oh jawel, eigenlijk wel. Ik hoop dat vrouwen inzien dat ze gewoon op een man af kunnen stappen en dat mannen dat waarderen. Moet je nog een keer nadenken misschien of je een vriend hebt of niet? Ik heb weer nagedacht. Nee, nog steeds niet. Nog steeds niet? Misschien vanavond gaat het veranderen. Nee, ook niet. Dames en heren, ik sta hier naast Rudy Liemen, de enige echte. En hij wil het ongevraagd iets beantwoorden. Ja, de neppe bestaat niet. Nee, dus daarvoor, de enige wat, echte daarvoor. staat alleen. Oh, daarvoor? Oh, dat ik billen chop. Voor de dames die dat graag wilden weten. Oké, de vragen die ik wel voor je heb. Wel sniper, hè? Sniper. De vragen die ik wel voor je heb. Ja? Vind jij dat de dames in deze tijd meer op mannen mogen afstappen? Oeh, is moeilijk te zeggen, man. Weet je toch, een man is altijd een man. Een man moet mannenwerk blijven doen. Maar de vrouwen willen gelijk behandeld worden. Nou, en niet in dat, toch? Ik denk dat het met alles te maken heeft. Ja. Ik vind, kijk, mijn mening eerlijk, een man moet gewoon man zijn. En hij moet, weet je toch, hij moet het regelen als het niet regelt. Oh ja, on to the next man. Ja, zo gaat het. Oké, wat als een vrouw op jou afstapt? Denk je van, gadverdamme, ga weg van mij? Als ze billen heeft niet. Nee, grapje. Als een vrouw op mij stapt, ja, ligt eraan, man. Tegenwoordig, weet je toch, vroeger... Ik keek vroeger naar uiterlijk. Laatste tijd doe ik dat niet meer. Want ik heb geleerd dat innerlijk toch wel belangrijker is. En het maakt niet uit hoe je eruit ziet, weet je toch. Als je goed voor me bent. Ja. Maar antwoord op mijn vraag. Als een dame nu op jou afstaat vanavond hier... Of vanavond. Ik ben bezet. Mijn tweede vraag. Ja, want je gaat het ontwijken. Mijn tweede vraag. Je vrouw of vrouwtje krijgt een intieme bericht van een random guy. Gelijk weg! Ga weg! Nee, grapje. Nee, ze krijgt van... Ja, wacht even, mag ik mijn vraag afmaken? Ja, tuurlijk. Ja? Ja, maar... Vind je dat zij het moet vertellen? Als ze dat wil, mag ze dat. Maar als het mij niet vertelt, hoop ik dat zij het zelf regelt, man. Wat als je erachter komt? Dat ze toch wel door is gaan met praten. Zeg maar. Nee. Dat ze gewoon die foto of bericht heeft ontvangen. Ja, ontvangen, broer. Je kan van alles sturen naar iedereen, maar ontvangen is één. Maar
als ze er niks over zegt en ze heeft er ook niet op gereageerd, hoef je het ook niet te zeggen. Maar denk je niet dat als er iets verstuurd wordt dat er een aanleiding is geweest? Dan ligt er wel aan wat voor aanleiding het zal zijn. Dus weet je toch, ik kan geen concrete antwoord nu geven aan jou. Kijk, als je een boy nu, hé schatje, alles goed, dan denkt hij af van, ai, deze kijkt naar mij of deze heeft iets op mij. Ja, maar met alle respect. Hè. Dus nu lijkt het misschien alsof ik die vrouwen verdedig. Maar wij mannen zeggen soms dingen die we ook niet moeten zeggen. Dus hé schatje, een dame als zo benaderen, ja, weet je toch. Sommigen mogen dat, sommigen mogen dat niet. Dus het is moeilijk te zeggen nu, man. Echt, het is moeilijk. Ja. Maar je zou er niet skippen of zo? Nee, nee. En wat als Miggy of Wilker die foto heeft gestuurd? Dan moet iedereen zaterdag zijn werk afzeggen, want we moeten allemaal naar de begraafplaats. Somebody's gonna die. Oké. Mijn derde vraag. Aan het Broer, je hebt al 7 vragen. Nee, dit is het derde. We praten gewoon veel. Oké. Ja? Aan het 2022. Ja. Vind jij dat een man en een vrouw die samenwonen de huur en dergelijke moeten verdelen? Ja, kijk, als je dat onderling bespreekt, kijk, er zijn vrouwen die willen tegenwoordig ook independent zijn. Ja. Dus als ze zelf zeggen, hey, wat leuk, we doen samen, alles samen, ja, dan doen we samen. Maar kijk, ik ben liever een man. Ik ben iemand, ik wil gewoon alles zelf doen, weet je toch? Maar je moet ook een vrouw haar mening respecteren als zij zegt van, hey, ik wil gewoon meedoen. Ja, want, weet je toch, kom je in die situatie, ga uit mijn huis. Ja, dat gaat heel makkelijk, snap je? Dus Oké, wacht. Zij verdient meer dan jou. Ja. Nooit! Stel je voor, jullie, stel je voor. Als ze meer dan mij verdient, ja. Ja, bro, is moeilijk, man. Ik ga sowieso niet voor zorgen dat ze mij verdient. Ik kan geen antwoord daarop geven, man. Dus jou? Ik kan ook niet voorstellen, want ik ga dat niet laten gebeuren. Toch? I'm gonna make my money. De eerste vraag die je aan een dame stelt is, wat verdien je? Ja, hoef ik niet te weten. Weet je toch, als zij gewoon in de loop van de tijd, als ik gewoon zie van, weet je toch, ze heeft het niet moeilijk, ze kan het zelf. She got her back, ze heeft mij niet altijd nodig. Weet je toch, dan weet je toch, zitten we goed. Ook al heeft ze me nodig, I will be there. Het gaat om die love, toch? Maar het liefst betaal jij alles? Het liefst wel, dat ben ik. Als het mogelijk is. Als ik niet skeer ben, ja. Als je uitbetaald bent door je werkgever. Ja, dan als ze betalen. Oké, ik sta hier met DJ Blessing. DJ? Blessing. DJ Blessing. Luister, mijn eerste vraag is, vind jij dat vrouwen aan het 2022 op mannen mogen afstappen? Mag zeker. Doe je dat ook? Ik nee. Waarom niet? Weet niet, ik ben niet gefocust op mannen. Stap je op vrouwen af? Ook niet. Op wat dan? Mezelf. Kijk, je hoort het al, je liegt. Kijk. Ik wou het zeggen, maar eigenlijk niet. Nee. Je stapt niet op mannen af? Ik kijk alleen. Oké, skip die vraag, ja? Tweede vraag. Stel je voor je vriend krijgt een intieme bericht of foto van een meid. Ja? Vind je dat hij het je moet vertellen? Niet echt. Hangt er vanaf wat hij ermee heeft gedaan. Hij heeft nog niet erop gereageerd. Oké, dan is mijn... Ja, hij hoeft het mij niet te zeggen eigenlijk. Je wilt het ook niet weten? Ik wil het eigenlijk echt niet weten. Oké, stel je voor dat het een van je vriendinnen zijn die die foto heeft gestuurd. Ik ga dus sowieso eerst vragen... Waarom? Ze vindt hem lekker, anders stuurt ze dat niet. Ja, maar hoe kom je aan zijn nummer? Op Snap. Hoe kom je aan zijn snap? Je tagt hem wel eens. Maar waarom volg je hem? Omdat hij spang is. Nee, dat moet je gewoon niet doen bij mij, man. Dus jouw vriendinnen mogen jouw vriend niet op Snap hebben? Ze mogen hem op Snap hebben, maar die intieme foto, hell no. Ja, maar ze hebben hem op Snap, dus dan sturen ze die intieme foto. Dan krijg je klappen. Van wie? Van mij. Wie krijgt klappen? Hun. Allebei? Allebei. Wie krijgt als eerst klappen? Je vriendin of je vriend? Mijn vriend. Eerst, waarom? Hij heeft dat teruggevolgd. Waarom mag dat niet? Het mag niet. Mensen moeten niet zien wat ik deel. Dus jouw vriend mag jouw vriendinnen niet terugvolgen? Nee. Waarom niet? Ik deel niet. Dan waarom? Dus jouw vriendinnen weten niet met wie je gaat? Nee, tuurlijk niet. Waarom wel? Jij die dames die zeggen, oh jullie zijn schattig, willen mijn vriend. Jouw vriendinnen weten niet met wie je gaat? Boeit me niet. Ik klap je nog steeds. Oké, mijn derde vraag. Ja. Ja? Stel je voor je woont samen met je vriend.
Vind je dat jullie de kosten moeten verdelen? Huur, water, Ja, 50-50? zeker. 50-50? Het heet samenwonen. Ja, maar wat als jij minder verdient? Maar niet uit, dan kijken we wel hoe we eruit komen. Wat als hij minder verdient? Maar niet uit, dan kijken we nog steeds hoe we eruit komen. Wil je dan niet alles betalen van, baby, je werkt bij de Mackie, ik betaal wel. Nee, want ik werk even hard als dat hij doet, voor mijn geld. Ja, maar hij verdient minder. Maar niet uit. Maakt niet uit, gewoon 50-50. Geen 60-40%. Nee. 50-50. 50-50. Want wat ik uitgeef, moet jij ook uitgeven. Ja, maar wat jij verdient, verdient hij niet. Tuurlijk, maar stel jij doucht een uur en ik maar zo lang. Dan ga ik... Dan zeg je tegen hem, luister schat, vandaag mag je maar een kwartiertje Nee, je douchen. bent te makkelijk. Dat is veel te makkelijk. Als je al nee zegt, nee. Zou jij het doen? Wat? Als zij minder verdient, meer betalen. Ik ben nu sowieso meer aan het betalen. Nee, ik niet. Maakt niet uit hoeveel je verdient. En ik denk dat veel mannen dat hebben van, liever betalen ze alles. Ja, maar mannen moeten ook kijken naar... Al verdient zij minder en jij meer. Het gaat niet altijd om een vrouw voor een vrouw zorgen. Ze moeten ook voor zichzelf kunnen zorgen, toch? Wat? Je ruikt lekker. Dat heeft toch niks met wie meer verdient of niet? Of... Nee, maar natuurlijk, jullie mannen betalen soms te veel, waardoor dames dan te veel willen. Dus jullie wennen eraan, zeg maar. Wij wennen er echt aan. Maar jij zou gewoon zeggen van, hey schat, we gaan 50-50. Ja. Want dan is er ook niet einde van de maand, bijvoorbeeld als we een ruzie krijgen, ja, maar jij betaalt dit, jij betaalt dat. Oké, ik hoorde net jouw vriendinnen iets aan die kant zeggen, chap je billen. Nee, nee, nee. Helne, ik weet niet wat je met je billen hebt gedaan. En andersom? Ook niet, dankjewel. Nooit geprobeerd, maar liever niet. Jouw billen worden ook niet gechapt. Zeker niet. Want je weet niet wat je met je billen hebt gedaan. Tuurlijk wel, maar wat doet jouw tong daar? Ik weet niet, er zijn mannen die dat lekker vinden hoor. Dat is het Ik niet, hè? probleem. Ik doe niet mee. Oké. Nee, is goed, dankjewel ja.